Die is zo klein, dan moet op een turf kunnen staan en met werk in de gaten kunnen kijken. Het is een van de 2100 spreekwoorden in het tweede deel van het Bolders Woordenboek. Vorig jaar verscheen het eerste deel, nu is ook het tweede deel gereed en gedrukt. Herman van Meegen en Herman Ewalds presenteerden donderdagavond het boek in de Engelbewaarder in Baarlo. Spreekwoorden werden vroeger veel gebezigd. We zien nou het gebruik gewoon, we zien eigenlijk bijna niet meer, we horen ook bijna niet meer. Maar vroeger was het heel belangrijk in gesprekken die men onderling met elkaar voerde. Ze hadden ook altijd een betekenis. Dus als men iets niet precies wist te verwoorden, dan gebruikte men een spreekwoord en daar was gewoon alles mee gezegd. Slecht verzorgd wasgoed, dus in het Nederlands slecht verzorgd wasgoed, dat werd gezegd, in de pispot gewassen, in de sjouw gedruigd en met een vod gestreken. Dat ziet er geweldige dingen op niet. We hebben in het nieuwe boek pak een beet 2000 spreekwoorden opgenomen. Het zijn vooral spreekwoorden die we nog gehoord hebben van de oudere generaties, die hebben we proberen vast te leggen. En gekrukte kleier, uitzien wie een honk, dit is niet altijd gehad. Als kleier heel slecht uitzien, onverzorgd, dan worden die dingen gezegd. Dat is een leuke spreekwoord, opvallende. In het eerste deel waren Nederlandse woorden met Baarloze vertalingen en vervoegingen. In het tweede deel is er gekozen voor het Baarloos naar het Nederlands. Veel woorden in het dialect hebben namelijk geen directe vertaling naar het Nederlands. Als je nou kijkt naar het Baarloos dialect, dan zie je vooral de sh-klanken, dat zijn die harde SJ-klanken. En wat je ook hoort, dat zijn de stoot- en de sleeptonen. En dat zijn langgerekte tonen. Als ik hier als voorbeeld even het woord buik en bok pak. Nou, buik, daar zeggen we boek, dat is een lange klank. En bok is een boek, en dat is een korte klank. Nou, het is zo warm dat de mussen van de dak vallen. De conversatie onder elkaar is vriendschappelijker en leuker. Dat ik dat doorgegeven heb en toen spraken we gewoon plaatje. Want je ziet het heel veel, je ziet het ook van Venray, wat taal Nederlands gesproken wordt. Dus daar is de taak ook van Veldeke. En ik ben blij dat wij de keuze hebben gemaakt om de taalvoorstellen van Veldeke aan te houden. Dus niet allerlei streepjes en puntjes die niks zeggen, die zijn niet nodig. Zeg ze alleen daar waar echt nodig is, anders maakt het lezen heel erg moeilijk en onoverzichtelijk. Als ik nou mijn overgrootmoeder nog tevoorschijn had kunnen halen en ze had naar mij geluisterd, dan had ze al gehoord dat ik niet meer het dialect spreek wat zij vroeger sprak. Daar ben ik dus ook eigenlijk helemaal niet bang voor. Het is wel belangrijk dat we het proberen vast te houden zoals we het nu in die 2 woordenboeken hebben proberen vast te houden. Want het is natuurlijk voor taalonderzoekers wel interessant om te weten hoe een dialect geschreven werd, maar vooral natuurlijk hoe het geklonken had. De schrijvers zijn sinds 2005 bezig geweest met het maken van het boek. Met de uitgave van dit tweede deel nemen de schrijvers even pauze. Baarlo kan wel even vooruit met de spreekwoorden en gezegdes in het nieuwe woordenboek.